Zat je hem zeggen, hebben we het over muziek. En het samen over muziek, maar over Friese muziek. En Friese muziek werd ik maken met Friese instrumenten. En één van die instrumenten, dat is de kuttepiel. We staan hier met het duo Big Meat. En dat ben kuttepiels van het eerste oren. Maar is het dan moeilijk, dat kuttepiel? Om te beginnen wel, maar als je lang genoeg oefent, dan leer je het wel. Zal hem er even een bij bakken voor dit keer? De kuttepiel. Kuttepiel! Wat is nou het verschil tussen deze beide kuttepielen? Deze is wat lager. En met een kuttepiel nu aan bepaalde voorwaarden voldaan? Of is bijvoorbeeld geen kuttepiel? Hij mag de naam een kuttepiel dragen. Met een omgekeerd verfblik op. Met even een stukje band onder. Er moeten wat slierten aan. Bier op. Maar dat moet wel van een kratje wat je zelf legt op. Ik wil wel even een stukje jarro van de kuttepiel, dacht ik. Check it out, de kuttepiel. Wat meesten dit nog zorgen? Ze zijn helemaal enthousiast over dat kuttepiel. Heb je nog enkele tips voor de aankomende kuttepielders? Ja, ze moeten niet in een flat gaan wonen. We staan met Pieter Wilkens, dat is de best verkepende Friestalige artiest wereldwijd. Het is dus wel goed gesteld met de Friestalige muziek. Nou ja, dat lijkt mij wel. Ik heb geen klaar. Ben er nog een typische Friese nam met betrekking tot de muziekscene, zeg maar? Motherfucker, dat is natuurlijk met mijn naaien. En dig it, kist het dollen. Can you dig it, kist het dollen. En moet je erom denken, dan zal ik nou uiteindelijk zetten. Nou, ik ben hartstikke bekend als de Friese trode boer. Maak mijn eigen versjes en thuis ben ik een boer. Ik ben helemaal dan niet kruiden, maar ik ben een Friese artiest. En ik ben pas van het paard als de sneeuw ligt en als een Fries. En er komt er nou een keersangetje en dat is voor elke een om mee te zingen. Komt er hoor, een keersangetje. En ik zing mooi in het Hollands, dat kan elke een verstaan. Ik ben de Friese trode boer, dat is een puur beste man. We willen Aasten zelf nog wat proberen met de kuttepiel om daar zelf iets mee te doen. Maar wat is nou het geheim om een succesvol Friestalig nummer te maken? Nou, 3 akkoorden is genoeg. Je hebt tekst over auto's, trekkers, kei, vrouwen of drank. Nou, succes zeker. Biertje erbij. Shake, shake, dat gaat de peer. Dat is een bier. Remix. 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 Do you feel the cut appeal? Do you feel the cut appeal? Do you feel the cut appeal? Ja, ik feel the cut appeal. Nou ja, succes is verzekerd en het feest keep on. Op ergens cut appeal, het meest in Friesland. Together met de vrouwen, Jozef binnen wild. Naar de drank, joh, dan komt de cut appeal in beeld. Do you feel the cut appeal? Do you feel the cut appeal? Do you feel the cut appeal? Ja, ik feel the cut appeal. Mij de vingers, dan de stok, hut op en del. Soms deal een piels langzaam, soms mut het snel. We rekken kuttepieler van het eerste oeren. Want dan wist de boer die is een keer zo stoer. En als tot dingst, ik docht net mij. De kuttepiel, die is er echt vadij. Do you feel the kuttepiel? Ja, ik feel the kuttepiel. When I say kutte, you all say peel. Kutte, peel, kutte.